Nou, staat nou in en dat dan in te pakken. Ja, maar misschien is het ook de plaatjes waar klaar is. Zo, maar nog een goed, we gaan beginnen. Laat zo een video zien hoe je dus in kunt spelen op een beweging. We hebben van een goede basis gelegd, denk ik, aan van A, charge, counter vertieren. B, de entry-signaal, de koop-verkoop-signaal van iets mogen. Ik heb even overlegd, gekeken naar wat zou ik kunnen doen. En we pakken bijvoorbeeld Netflix. We hebben gezien dat Netflix een van de fondsen was die op 5 minuten kon handelen. Met goede signalen althans. Ik zal het zo even laten zien via tradingcube.com dat er op een make-or-break niveau staat. James Ramelli, die is ook trader in Amerika. Die heb ik met een hartje veel bekeken ook. En die legt in het Engels uit weliswaar hoe je de Ichimoku Cloud Indicator toepast. En ook hoe je een bepaalde optie gaat kopen. Ze schrijven niet, ze kopen alleen opties. Dus laat in ieder geval zien, is er een signaal? En zo ja, als je een signaal hebt, hoe kun je nou inspelen met opties kopen? Dat je een beperkt risico hebt met een mooie winst eventueel. En die gaan straks uiteenzetten aan de hand van optieprijzen van Netflix, hoe je daar met weekopties daarop kunt handelen. Dus misschien al met deze inzichten dat je dat ook bijvoorbeeld voor jezelf kunt doen op de AEX bijvoorbeeld of een Nederlands fonds bijvoorbeeld ook. Dat zou moeten testen met weekopties of voor een Philips in het leven. Het punt is dat Nederlandse opties met weekopties heb ik slechte ervaring mee omdat de spreads heel erg groot zijn. Dus vandaar dat ik veel meer kan met huis kijken. Laten we een kort een filmpje zien van 6-7 minuten. Zijn daar nog vragen, dan stel ze gerust. En ik hoop dat het geluid ook goed is. Oh ja, juist. Kom zo, 17:15. That I'm looking at using the Ichimoku Cloud. But time frame is important. So don't think that you could use the Ichimoku Cloud to, fix your, S&P day trading plan on the 1 minute bar. It doesn't work that way. It is an indicator that works best in trending markets. So when you're trying to figure out what time frame it works best on for the security that you're looking to apply it to, you have to figure out and kind of ask yourself, where does trend actually start to develop in some kind of meaningful way with the security? Does it happen on the 5 minute bar? Does it happen on the 15 minute bar, the 4 hour bar, the daily bar, the weekly bar? Some things develop trend over longer periods of time. Stocks, the best signals will come from the daily bar first swing trading. Now that is a very general statement about stocks. Some stocks trade much quicker. Stocks like Apple, Twitter, Facebook, Tesla, Google, Netflix, those are names that I can trade on faster time frames than the daily bar. And why is that, guys? What do those names all have in common? It's a lot of tech names that I just listed out there, but tech is not the common thread between all of them. What did all those names have in common? Yeah, liquidity is one, but liquidity is not quite the word that I'm looking for. Yes, Steve, exactly right. They're all momentum names. Norman said it exactly right too. They're all momentum names. They tend to move a lot. They tend to trend well during the day. Currency futures, they trade better on a longer time frame like the 4 hour bar. Anything faster than that will produce too many traps. They don't have that trend tend to develop over the 1 minute, 5 minute type of periods of time. Now, a lot of traders out there try and trade on time frames that fast. With currency pairs, I for one think that it's very difficult to do, and that trend develops much better on a 4 hour bar. When we look at testing strategies using the Ichimoku Cloud, we always use the 4 hour bar for currency pairs. Crude oil futures trade very quickly, and they can be used with chart as fast as the 5 minute bar.
And Treasury futures as well can trend well intraday using a longer time frame like the 12 or 15-minute bar. Day trading them can be successful. But we want to talk about trading weekly options using the Ichimoku Cloud. So we're going to go over a very, very simple plan for day trading weekly options using the Ichimoku Cloud. So here we have Tesla on the 5-minute bar from Monday. Okay, so we always say that the best signals for this particular setup come when they expire in the first 3 bars of the day. Right, now this is the 5-minute bar, and like I said, this is something that for a lot of stocks is too fast. But for a stock like Tesla, if you guys want to write these down, I think I have them in a list at the end of the presentation. But the stocks that we run this particular plan on is, and there's a lot more that fall into this category as well, but the ones that we specifically look at, and the ones that Andrew trades on a regular basis using this plan, Tesla, Apple, Facebook, Google, Baba, GoPro, right, and Twitter. All of those names, high momentum names. You know, I know a lot of traders in the room that apply the same type of plan to Netflix, Gilead, and other momentum names as well. So just keep that in mind. It can't be a stock like GE or something else that trades very slow. It's got to be something that tends to trend well and trades well from open to close. That's actually something that you can do yourself. You can look at stocks and see, hey, how many times has the cloud have worked in this? If it's often, then it might be something you want to consider using the cloud for. But take a look at what happened here. And what we're looking at is a very simple setup. And I'm going to change the color of the pen here so you can see it a little bit better. What we have here is in the third 5-minute bar of the day, we break the cloud to the downside and close below the cloud. Now at the time of this trade, the future cloud was downward sloping. We closed below both the 9 and 26 period moving averages, and the broader market was down. So this sets up as a short signal. Now there's a couple of things that I can do when I see this stock break the cloud to the downside like that. Using the cloud to trade the breakout, I can either short stock or buy weekly puts in this particular example. Now if I see a stock breaking the cloud to the upside, I can either buy stock or buy weekly calls. But on Monday, Tesla broke the cloud to the downside on the third 5-minute bar of the day. So if I were to trade the stock, and we're actually going to go over a plan for stock and options here. If I were to trade the stock, this is a really simple plan. I would take the signal in Tesla, short the stock when it breaks the cloud to the downside, and then put a stop above the cloud. So that bar closed at 211.45. I would get short at 211.45 with a stop above the cloud at 213.45. Now that was exactly I think like 2 ticks above the cloud, right here. So exactly when we broke the cloud to the downside. My stop is above the cloud. So this is a level right here where I would leave my stop. My entry price is right here. Now once I have that entry price figured out and that stop loss calculated, I then need to put my profit targets out. Sorry about this. I set my profit targets based on the difference between my entry price and my stop. So how much am I risking in this particular trade, guys? If I'm getting short at 211.45 with a stop at 213.45, what is my risk per share? Someone tell me. Yeah, $2 per share. Now, to make sure that I'm getting a good level of reward to risk, I want to make sure that I'm putting out profit targets that give me enough reward compensation for the risk that I'm taking on. Now, I'm taking on $2 in risk per share. So that means that my profit target is going to be set based on that amount of risk. So my first profit target is going to be 50% of that amount of risk, so $1 lower. Then 100% of that amount, $2 lower. 150%, $3 lower, and 200%, $4 lower. So what does that average out to? That averages out to a profit factor of about 1.25. So I'm getting about $1.25 to $1 worth of risk. That is a pretty good reward to risk ratio. So after I know what those levels are, I put all of the profit targets in with the stop loss as a bracketed order where I see pieces of my stop loss get canceled as my profit targets are hit. Now the first profit target was hit in the very next bar of the day, 5 minutes later after this
trade signal actually fired. The second one was hit 10 minutes after that. The next two were hit 10 minutes after that. And by 9 o'clock, 9:10 in the morning, 40 minutes after the open of the market, all 4 of these profit targets were hit by the end of the day. Now, one of the things that we talk about in the workshop for trading the Ichimoku Cloud with weekly options is trailing stops in situations like this where I think that we might have more downside. A lot of times we also talk about moving a stop from up here to break even after profit target 2 is hit for more conservative traders. So it's a lot of different ways that you can tweak this setup to kind of make it fit more with your risk tolerances. In this particular case, the stock actually sold out to as cheap as 203, which was way below the even 4th profit target projected by using that reward to risk measure that we did there. But does everyone understand now why we use the distance between entry and stop to calculate profit targets? It helps me ensure that I'm getting good reward for the potential risk that I have on. That was one of the things that people kept asking about last week was, hey, Andrew, how are you figuring out your stops here? And once you have that stop figured out, how are you figuring out where you're taking profits? And this is exactly how it works. It's super simple. Stop above the cloud. If we're breaking the cloud to the upside, the stop's below the cloud. And then profit targets are figured out at 50%, 100%, 150%, 200% of the total amount of risk being taken on in the trade. Okay? So that is kind of the simple way to go about it because it is just a stock trade, not that day trading stock. It is something that's easy, but it is not something that is as complicated as using weekly options. But we've tried to simplify that a little bit by creating a really easy to follow plan. Do you ever lower your stop? Yeah, Bill, like I said there, after profit target number 2 is hit, some more conservative traders may choose to lower that stop to break even. Because then what you're doing is you're locking in profit at a level that you're, if you're stopped out at, you've already put 2 profit targets in the bank. So it's not something that I always do, but it's something that can be done. And even after that, I know some traders in the trading room that trade this plan will, after they then hit that 3rd profit target, will keep moving their stop down as they continue to move another 50% chunk lower until they're either out at the end of the day or have been stopped out. Another way that you go about doing that. So when a stock breaks the cloud to the downside, like we have in the Tesla example, I can also trade a weekly option. Now, pretty much always I prefer to trade the weekly options. To get short in this case, I would buy weekly puts. So we always have questions on how you should actually pick strikes when trading weekly options. Now, for figuring out on a Monday where you think the stock might go, we only have options that go out till Friday's expiration. In Tesla, on Monday, the weekly at-the-money straddle was trading around $11. So I would use this implied move to choose a strike to buy. So remember, the stock was around $2 or $2.11. At the money equals at the money. So when I'm talking about the at the money straddle in Tesla, with Tesla at 211.45, I'm talking about the 210 straddle, the closest to the money straddle. Or if there is even, whatever the closest strike straddle is. If the stock was at 210, I would use the 210 straddle. All I'm trying to use the straddle for is to calculate a level to then select the strike of the option that I'm actually going to trade. Okay? So here we have, with Tesla, it was implying an $11 move for that week, the whole week, not that day, but that week. Now, I would buy the Tesla Jan 200 puts for $1.40 because that would put me at the level where they're implying the stock can go through this week. It's where I'm going to get the best value here and where I'm going to get the best percentage return when selecting an out-of-the-money option. Okay? Yeah, it implies the measured move, and I'm really just kind of looking at, and keep in mind, on Monday, I'm not buying the Jan 200 puts thinking that the stock is going to go to 200. I'm buying those puts because that's where they're implying the stock can go by that end of that week. And if we start to sell off here, these things should see a nice return. Take a look at the way that the trade worked out. It might make a little bit more sense here. Yeah, it's something that can be used with monthly options as well, but I generally think that it's a better strategy for trading weekly options. When we look at monthly options, there's a lot more time premium involved in those options, and one thing that I always say is think about that logically. If you are trying to see what the market expectations are for where stock
is going to expire at the end of this week. Is it going to be more accurate when they're looking at this week's expiration or when they're looking at something 30 days from now? Where do they have a better chance of being right? Figuring out where a stock's going to be in 4 days or in 4 weeks? Logically, you would think that they have a better chance of having realistic expectations over the next 4 days, not 4 weeks. So it tends to work really well with weekly options, is my point. Yeah. So those options were trading at $1.40, and I can set my stop losses based on my skill level, but in general, my profit targets can look like this. Because I can't use a level on the chart to determine a stop loss for the option, it's just not possible. I have no idea what the option is going to be trading at if we move up to that stop loss level on the chart at 213.45. So I just have to base my targets on a stop loss percentage and a profit target percentage. So in this particular example, when I buy options for $1.40, I will generally look to take profits about every 15 cents. That's what I'm looking for options that are between, $1 and $1.50. The more expensive the option, the wider my profit targets have to be. But whatever my targets are, I want to put them out right away after I get filled on the long position. And as the stock sold off here, all 4 targets were hit by the end of the day, and the options actually traded as high as 340 in that session, a full 50% higher than what that final target was. Now, the reason that the returns can be so exponential and happen so quickly with options like this, and in other stocks that trade at cheaper dollar amounts, you can oftentimes see options go from like 30 cents to $1.50 on a 2% move in the stock. Goed. Is het duidelijk het verhaal? Waarom hebben we dit filmpje laten zien? Enerzijds natuurlijk om hoe je de Ichimoku tradingsignaal interpreteert, toepast. In dit geval was dus Tesla, was het dus zo? Ja. Tesla. Dat je zag, dit is trouwens een trade, niet voor de lange termijn, maar voor korte trades. Dat je kan wel kijken, 5 minuten waar vindt plaats, is een breakout, uit een cloud, je zit dicht bij een koop-verkoopsignaal. Tesla was boven 200, als je 100 lotjes aan, ja, dus 20.000 wat je dan speelt. Dus dat is niet handig. En het probleem is, wij hadden gewoon in opties. Nou, we hebben dit filmpje laten zien ook omdat we heel vaak vragen krijgen, wat is de juiste optie? Welke optie moet ik kopen? Nou, we houden van eenvoud, maar niet altijd ingewikkeld. Als je een optie koopt, weet je dat dat je maximale risico is. En aan de hand van dit filmpje hopen we dat we in ieder geval een handvat hebben gegeven van ja, kan ik daarmee uit de voeten? Dus dat je ook, er zijn verschillende manieren om opties te waarderen en te kijken wat goedkoop en te duur is. Maar het is heel eenvoudig om een bepaald aandeel te vinden dus, met een signaal, maar ook de juiste optie. En het is allemaal geen rocket science en je hoorde ook die James O'Malley ook niet moeilijke termen gebruiken. Wel temperatuur en opties, maar niet, maak niet altijd ingewikkeld. Je zegt cloud doorbraak en moet gewoon met het trend mee. Hij zei in de juni 200 goed, maar ik heb niet gezien waar zaten. Ja. Zaten we in juni? En, sorry? Ja, de eerste, van een week. Het was een datum wat niet te zien. Ja, het is een weekoptie. Het was op maandag en de optie die 4 dagen Nou, later. Tesla stond dicht bij de 200. Nee, dat komt. We gaan nu uitleggen. 2.11 stond op 2.10. En er was dus een implied move, de beweging, dat ze zeggen, oké, kijk naar de at the money straddle, dat was toen 2.11. 2.10, in ieder geval de call and put back opgeteld. Dat is de optie totaal, dat was 11. En hij kwam uit op een koersdoel van 200. Met andere woorden, dat was dus 11 punten verder weg, die put. En hij zei ook, heel terecht, ik ga niet voor de big shot, ik ga niet die 200 put kopen om tot het einde te blijven zitten. Het gaat om momentum. En Harry heeft het ook al verteld, het gaat om momentum. Nou, we hebben een scherp aandachtsoog even gekeken naar Netflix. Ja, iemand? Nee. Oh, ik dacht dat er een handje op staan. Want ja, leuk en aardig achteruit te kijken, maar wat kunnen we nu concreet? Ik heb vanochtend gezegd van kijk eens naar tradingview.com.
En Netflix is een van onze favoriete, onze auto die we wel spelen. De twee die wij doen, dat is dus niet op deze strategie gebaseerd. En dat zou je wel zelf kunnen uittesten. Aan de hand van de signalen, de tempo die je hebt gekregen, kijken, hebben we een koopsignaal of niet. Nou, dit zou een potentieel koopsignaal kunnen zijn. Dit is trouwens geen trading advies, don't try it at home. Maar in ieder geval wat we wel weten, is dat er een TK crossover is geweest aan de onderzijde van de cloud. Ga even maandag kijken naar de opening. En je weet, Harry zegt altijd, de opening is het belangrijkste, de opening. Ga kijken, om 3:30 de wekker zetten. Om 3:30 opening gaan kijken, de handeling hier. Maar je hebt al van signaal 1 de golden cross. Je weet dat je in de turbulente zone zit. Er kunnen twee dingen gebeuren, of omhoog of omlaag. Beetje flauw misschien, maar als hij omhoog breekt, ja, dan zou je dus op 104 en uitbreiden omhoog. Dan weet je van tevoren wat je moet doen. Arie had het over een handelsplan. Dit is een concreet handelsplan. Wat doe je als het omhoog gaat en wat doe je als het naar beneden gaat? Nou, aan de hand van de 104 stelt de call goed. We noteren 183, dat is 104 en de money. Nou, Harry, ik moest toch even werken vanmiddag, even zweten. Dan had hij het over dat je ongeveer 4 en een kwartje, af en 4 punten, die straddle deed, hè? Ja. Vrijdag. Kijk, de closing van vrijdag is ongeveer 4 en een kwartje. Maar maandag is natuurlijk een lang weekend, hè? Of een gewoon weekend, maar ten opzichte van een week is dat natuurlijk eigenlijk 3 dagen. Dus 3/7 gaat eruit. Dus die optie straddle, die gaat in het weekend wel flink op zijn donder krijgen. Dus ongeveer, laten we zeggen, 370, 350. Maakt niet uit voor het voorbeeld. Dus je kunt dan zeggen, de 107,5 call, die is er niet. Dus neem of de 107 call of de 108 call. Ja. Even voor het idee. En de 108 die is gesloten op 67 cent. Nou, als de koers maandag op 104 is, kun je die echt onder de 60 cent kopen. Maar in ieder geval, dit is dan... Sorry? Voor het gemak is. Even om het idee, we moeten altijd checken. Je weet gewoon wat je wilt doen. Je wilt dan een call kopen als je omhoog uitbreedt. En je kunt altijd voorbeeld gewoon inleggen. Gaan we gewoon laag bieden. We hadden ook iemand die zit niet in de zaal. Maar die had een Gilead trade gedaan van ons ook. En dan gezegd, oké, Gilead die had die op $1,5 gegeven. Op een gegeven moment was het 50 cent. We zijn aan het leg gewoon voorbeurs van, ik weet niet hoe een koer naast want ik ga het gewoon proberen. En heeft hij dan ingelegd, 50 cent. De volgende dag was hij blij, want Gilead ging als een jack omhoog. Maar doe je huiswerk, je weet in ieder geval 60 cent. Ja, als je een koopsignaal hebt, hè, omhoog. En dan weet je voor 6 dub, doe je gewoon mee. Wat kan je gebeuren dat je $60 kwijt bent? Waarschijnlijk dat de optie veel goedkoper is natuurlijk in het weekend dat je door 50 cent kunt doen. En het gaat er in ieder geval om dat je dus de optie kunt kopen. En dat is het enige wat je kunt riskeren. Nou, als je dus een koopsignaal hebt, ook van tevoren, als je die hebt gekocht, als je met 2 contracten werkt bijvoorbeeld, of 3 of 4, dat je van tevoren ook al een level kunt bepalen, in ieder geval van tevoren een winst inleggen. Een verkooporde voor je optie. Voor 75 cent, 100 cent. En dan moet je zo een beetje mee spelen. Maar dan weet je in ieder geval, aan de hand van deze concrete voorbeelden, en dat je in ieder geval weet wat je gaat doen en waarom. En dit is helemaal niet moeilijk. Dus als je dus ook denkt, ja, welke optie is dan goedkoop te duur? Ja, Harry maakt er sport van, die heeft dan weer een andere call die hij dan zou spelen. Maar goed, afhankelijk van op dat moment, wat dan het beste is. Maar als je heel eenvoudig wilt zijn, kijk gewoon, wat doet de koers nu? Wat doet de call goed? Van hetzelfde niveau ongeveer. Hetzelfde niveau. En je hebt een opwaartse uitbraak, tel dat erbij op, in dit geval 108. Dan doe je gewoon mee. En dit is eigenlijk een soort kraslot voor de week.
Ja, en ik zou adviseren, hou het dus ook niet een week vast. Nee, Hè. precies. Dit is echt snelle handel. Eigenlijk kun je zeggen, is bedoeld als intraday. Dus hier ook weer gebruik het momentum. Je krijgt een signaal, dan moet die tik, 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 net zoals we een Tesla zagen. Dat ging dan gelijk om 10 punten. Nou oké, een Tesla is ook 2 keer zo'n groot fonds, maar beweegt ook nog eens 2 keer zoveel. En Netflix is wel iets minder volatiel aandeel, maar we zien ook in die chart, dat kan ook best wel een paar punten toch bewegen. Dus, en vandaar ook dat wij wel voorstander zijn om van tevoren dus al ook orders in te leggen. Dus als je op 60 cent gekocht hebt, ga de eerste pluk er ook 15 cent hoger uitdoen. En vervolgens door. En zeker in zulke opties is dat vaak, dit zijn publiekscalls. Dus als het omhoog gaat, dan wil het publiek misschien opeens best eens wat kopen. Als jij dan inlicht, dan heb je kans dat je ook gelijk 75 cent maakt, misschien 10 minuten nadat je gekocht hebt. We hebben een soort, niet hier op basis gebaseerd dan, maar wel een Facebook die vaker in de picture, die ging omhoog. Wat ik van voren gezegd, bij dat level willen we gewoon wat doen. En dan bij opening gelijk boem ingelegd 70 cent. Ik weet niet of een aantal van jullie die ook heeft gevolgd dan, een short call, 116 was het volgens mij. En het was inderdaad ook boem, het ging ook gelijk naar beneden en dan halveerde gewoon. 35 cent slot. Dus dat was vrij bewegelijk fonds. Maar probeer het gewoon zelf. Een optie gaat bij 100 of niet? Sorry? En een optie gaat bij 100. Ja. Bij 100, ja, klopt. Ja. 60 cent, 60. Ja, 60 dollar. Ja. En wie vindt dit? Sorry. Opening hoog of laag? Nou ja, want ik kan ook niet te toekomst voorspellen. Maar wat ik bedoel is dat futures komen een lage opening of hoog, dat weet ik van tevoren al. Nee, ja, maar het gaat om het aandeel. Je moet kijken, futures, het kan best zijn dat futures laag gaan en dit gaat hoger. Oh ja. Ik zou niet zeggen blind op die futures afgaan. Ja, maar dan kijk van de onderliggende waarde. Okay. Maar in ieder geval, wie vindt het een leuke strategie te zijn? Nou, Robert, hier doe je me plezier mee, Harry ook. Hier heb ik wat aan, of zeg je ja? Verdienen we daar geld mee? Precies. Sorry? Verdienen we daar geld mee? Nou, dat is niet een spelletje, maar... Ja, nee, maar het is gewoon de vraag, verdienen we daar geld mee? Nou, Dan is het als je interessant. boven op het momentum zit, dus dan is natuurlijk de vraag altijd, geloof je in Ichimoku, cloud, zie je die uitbraak en dan moet je ook er gelijk op inspelen middels een kort lopende call. En ook dan gelijk beseffen van, joh, de bomen rijken niet tot aan de hemel, dus leg ook gelijk weer je offers in. Dus als je nou voor 60 cent koopt, Ja. dat betekent dus dat je maximale verlies gewoon 60 dollar is. Ja. Dat is klaar. Ja. Dat weet ik wel. Tweede schouder. Onbeperkt, Chris. Dat is het mooie. Dat is het mooie. Kan best. Is die van de afgelopen van gisteren? Als je hem Ja, dat is niet neerlegt op dan kopen. Ja. Ja. Of staat er negatief? Kun je zeggen, ik doe 90 Hij cent moet wachten tot die uitbraak er is. Hè. Dus nu nog niet. Maar als maandag opening is, als die maandag de 103 opent, ja, dan heb je geen zin. Precies, want die kant zit er best wel in. Want Ja. je zegt hij maakt een golden cross, maar hij werkt in de cloud maakt hij een dead cross. Ja, dat klopt. Dat klopt. Maar goed, het is ook onbeslist, maar het is ook het is een driehoekspatroon. Ja. Maar in ieder geval, dat weet je al van tevoren. Want in een driehoek namelijk gaan die signalen heel snel in weer. Want ga je omhoog, dan heb je een golden cross weer. Ja. Maar het gaat er eigenlijk om dit gebied, driehoek, daar weet je van. Na dit soort patronen komen alle kanten een uitbraak. En daarom is het ook zo van, enerzijds dus de klassieke chart lezen en met echte signalen erbij. Dus ik voel al met de trade aankomen. Ik denk dat we weer aan het werk worden gezet. Maar voornamelijk probeer het gewoon een keer te kijken ook met Amerikaanse stukken. En nog een waarschuwing, dit is echt hele korte termijn handel. Dus daar denk ik voor ons portefeuille minder geschikt. Ja, precies. En hier moet je wel bovenop zitten. En dit leent zich niet om, nou ik wil het iets rustiger doen, dan koop ik maar een maandcall.
Het is meer een Dat trade is een voor, heel ander spel. het is meer een trade voor Marian volgens mij. Ja. Maar hij staat technisch heel slecht in, maar CD staat verkocht. En RSC staat neutraal. Vandaar dat we naar de Ichimoku kijken. Vanaf op vrijdag, ja. Ja. Het is absoluut nog geen koopadvies. Nee. Maar, Hij staat richting de put. ja, nou, dat kan ook. Ja. Nou, het is meer om jullie Maar te hij laten gaat maken zien. richting de eerste schouder. Als die balletjes erachter het volume zijn, zou ik wel denken dat die Nou, in ieder geval, wie vindt het leuk? Leuk Heeft inzicht hij leuk. ook weer. Wat je gewoon concreet kunt toepassen. Wie vindt het moeilijk? Oké, ja, dat is begrijpelijk. Dat je minder in optiematerie zit natuurlijk. Hè? Dus of voor die is dat... Nou, omdat je direct wel over 60 euro praat. Kijk, in Forex heb je met een account van 1000 euro, kun je wel aardig meedoen. Ja. Staan direct een stuk uit is van 60 euro. Nou, dan kan die $60 wat je inlegt, kan best wel 120 worden of 400. Ja, nee, dat snap ik. Maar, En dat zou dus niet, ik zou deze strategie dus niet toepassen aan de hand van stukken geven, short gaan of kopen. En want dan kun je wel inderdaad, als je het verkeerd hebt gezien, dat je gigantisch verlies kunt leiden. ja, precies. Meer dan die $60 Want wat dan je moet je dan bijleggen. legt. Want dan moet je bijleggen. Ah, nee, ja, maar dat gaat gewoon van je account af. Als je dan bijvoorbeeld langs gaat gaan, 100 stukjes, en het zakt dan 4 punten, ja, dan ben je $400 lichter. Dat wil je natuurlijk ook niet. Nou, Nou, ik ben ook benieuwd trouwens, een aantal van ons in het midden doen mee met elite traders of opleiding opties, plus 2.0. En ja, als er zo'n nieuwe inzichten zijn geweest die we hebben toegepast, dan hoor ik er graag natuurlijk. Dus vragen? wanneer kom je naar prijs? Ik zou Dat is nog niet maandag wachten. Ik zou maandag wachten wat Ja, er klopt. gebeuren is. Ja. Ja. Maar beter op dinsdag dan hier wat bij die next week. Ja, maar als je op dit gaat kijken, dan kun je niet meer op maandag kopen, hè? Dat gaat niet. Ja, gewoon wel. Dat wordt dan een andere maandag. Je kan nog steeds op maandag kopen. Hoor. Kijk, dit is wat ik wil zeggen. Dit is dus tradingview.com. Dat kun je dus heel makkelijk, dit is een webapplicatie. Een accountje aanmaken. En zo kun je dus een aantal fondsen van tevoren selecteren en dan klaarzetten. En daarom kan het op Netflix, op de Facebook, ja, daar zou ik nog niks in doen op dit moment voor maandag, omdat deze onder een behoorlijke cloud zit. Of kijk, als je dus een cross krijgt naar beneden toe, dat kan wel. Als je positie hebt in Facebook, dat je onder de cloud zit, je hebt een dead cross, dat je naar beneden toe kunt spelen. Voor hetzelfde principe. En dan pak je de straddle en dan ga je de optieprijs vanaf de 110,60 rekenen. 110, 110,5. Straddle. Call and put frameback opgeteld, zie je op het scherm. Ja. En die waarde die trek je vanaf of die tel daarbij op. Dus welke fonds hadden we nog meer? Dat was Twitter, ook een voorbeeld. En zie je ook weer in de cloud, hoef je nog niks mee te doen. Zijn er verzoeknummertjes qua aandelen op dit moment? Dus zijn ja. Amerikaanse aandelen hoor. Ja. Nou, jij zegt maximum verlies is 60 euro. Ja? Maar als wij 12 mensen zijn, elk 5 euro, geef je jou 60. Als je wint, en dat is eerlijk, gaan we naar de schop. Ja. Niet goed. Niet goed. Geen opbrenging. Ja, maar probeer het gewoon even uit inderdaad. Ik zag 2 handen, Floor. Jas, EHZZ. CH. G van Johan, HZZ. GHZZ? GHZZ. En wat is dat voor fonds? HZZ. Johan en Oh, J. Van Johan. Johan Hendrik. Johan, Maurice, 00. Ik vind hem niet. Jazz. Jazz. Ja. Jazz Pharmaceuticals. Oh ja. Oké, kijk. Say yes to yes. Wow. Hetzelfde verhaal. Zit in de cloud. Weet je in ieder geval dat er wel een signaal aanstonds is, hè? Want dat is ook zo.
kijken we heel vaak met Harry naar de charts. En we zeggen, ja, waarom hebben we hem eerder gezien? Nou, ga gewoon screenen. En hier zit je gewoon in de cloud. Als hem hoog gaat. Voor mij is het een beetje liquid fonds. Maar in ieder geval, dan zie je in ieder geval dat hij rond een potentieel koopmoment kan zijn. Of verkoop. En je zit hier vooral interessant in een mooie zone. Roeland. Win Resort. Ja, dat ken ik. Een brug. Kijk omhoog gegaan de laatste weken. Ja, hij was eerst omlaag gegaan, dus ik heb een short strangle gelekt. Ja? En ja, misschien is het leuk om eens naar de Ishimoku te kijken. We jou afvragen welke timeframe, hè? Dat is het belangrijkste. Ik heb hem op 29 april. Nou, dan zou je 5 minuten komen niet mee uit de voeten, op dagbasis dus. Dus als je op dagbasis gaat kijken, waarschijnlijk dat hij fors boven de cloud zit. Dat is 70 geweest. Hè? Sorry, ja. Dag. Wauw. Goed Heel mooi. voorbeeld. Ja? Die gaf een mooie uitbraak. Ja. Daar. De eerlijkheid gebied te zeggen dat Harry en ik ook naar het fonds hebben gekeken en zeiden ja, zou je eigenlijk een short kunnen routen. We doen altijd met opties, hè? In een bepaalde constructie. En dan zie je dus ook bodempatroon doen in bodem 50, 68 de trading range. Waarschijnlijk heb je vanwege de trading range opgeschreven op een gegeven moment. Maar dan zie je dus ook, dan heb je dus die cloud. Nou, hier is vlak, dan weet je al dat er een vlakke zone is, bodemproces. Wat zien we hier? Over de bodem. Wat zien we hier? Harry's bar. Oh, dat is niet goed. Vier scanner. En dan die scanner ook even. Harry's bar sluit op de high van de dag. Dit is leuk. In ieder geval om te beseffen van wat wil dat zeggen als op de high van de dag sluit. Positief. Zijn behoorlijk bullish. Als je een handelsregel hebt, zeg maar, dat je bij een uitbraak van, of in ieder geval een koers die dus boven de cloud is, dat je dus niet short Uit koers het gaat boekje, zitten. hè, wat we vanochtend hebben besproken. Ja. Uit het boekje inderdaad. En ja, ook van ja, het is al te hard gestegen bijvoorbeeld, of dat waar is. Het is nooit te hard gestegen, maar je ziet dat hij gewoon doorgaat. Als we deze hadden gekocht, hè, ik kom dan een sloopje over verhaal trouwens hoor. Maar in ieder geval als je deze had gekocht met een koopsignaal, dan heb je dus een take profit gehad. Die Kinshitsen, die rode lijn. En dan zie je ook dat je nog steeds comfortabel in de positie zit. Speciaal voor Wim. Lekker lang blijven zitten. Maar dan kijken we naar de schrift strand. Ja, allemaal omhoog. Bam. Zo. Wat zie je nog een keer? Je ziet dus high doorbraak, Ja, met een kip. high doorbraak en gap. En die zit hier rond 9600 weerstand waarschijnlijk. Boom. Ja, zo begrijp ik eigenlijk. Nog een gap. Kijken hoe open ik candle. Ja. En Dus eigenlijk zou je de vraag moeten stellen van, zou je short moeten zitten in dit fonds? Zou je dus inspelen op een stijging of een daling op dit moment? Ja, stijging. Ja. Dus moet je eigenlijk geen short calls hebben. Of had geen short calls moeten hebben. Wij hebben ook wel eens posities in een momentum. Kijk, met opties ook, heel vaak pakken wij periode, of in ieder geval een stijging, en dan zien wij dus of opties op dat moment relatief te duur zijn, dan gaan we die alvast hoog op freeze, een hoge optiepremie ontvangen. Maar wat we wel doen, is bij een doorbraak van een high, dan willen we zeggen, hey, we hebben het toch niet goed gezien, we gaan doorhandelen. Dus eigenlijk ook een tip, als je een optie gaat schrijven, een call optie in dit geval, en het doorbraak van de high, zorg ervoor dat je iets doet. Schrijven. Ja, dat je dus opties niet, wij hebben deze optie gekocht, 60%, maar je kunt ze ook als optie trader kun je met het contract verkopen. Dus dan ontvang je geld. Zo, kom. Ja, dan heb je het risico ook. Dan heb je risico. Ja.
Want dan ga je dus plicht aan. Ja. Hij was waarschijnlijk plicht aan om stukken te rekenen op 108. Te komen. En als er 110 staat, Ja. ja, dan moet Dan moet je ik het verschil bijlaten. moet je verschil bijlappen. Ja. Kortweg. Dus mijn vraag is dus van, oké, van tevoren, dus komt eigenlijk weer terug. Ga altijd kijken, zit ik in een trading range of in een trending range? Staat er een trending range? Een trendkanaal dus, hè? Maar zit je in een trading range, een neutrale markt, prima. Of in een stijgende dalende trend. En misschien dat de Ichimoku als steun in de rug kan fungeren. Dat je in ieder geval dan daar ook een actie op doet. Dat je die Ichimoku ziet, hij noteert boven de wolk. Dat betekent eigenlijk dat de ondertoon positief is. Dus dan zou je eigenlijk... Niemand weet waar die ophoudt. Hè? Nee, Als je nou een contract dus hebt van 60 cent, ja. Dan is je maximale verlies is dus 60 euro. Nee, als je hem koopt, dan is je maximaal verlies die inleg. Maar als je het tegenovergestelde doet in dit geval, Ja. dat kan ik heel eenvoudig uitleggen, dan is je verlies onbeperkt. Ja, nee, dat snap ik. Klopt. Wat mijn vraag was eigenlijk van, als je ziet dat het toch verkeerd gaat, kun je tussentijds Ja, uitlopen. dat kun je altijd terug. Je kunt altijd Dus dat sluiten. is niet, je zit niet tot het Nee, einde je van zit je niet aan het rit einde uit. loopt dan vast. Nee, Maar nu is het de Het is je vraag. maximale verlies wat je... Het gaat altijd, Jesse Livermore heeft mij dan gegeven, de weg van de minste weerstand. Maar hanteer je dat ook of niet? De weg van de minste weerstand is dus omhoog. Hè? Dus stap je er dan weer uit? Vrij belofte moeten hebben. Ja. En misschien ook dat voor jou voor de volgende keer, Roeland. Wat is de weg van de minste weerstand? Niet aan, dus je Dat is wat je moet afvragen. je weet al wat je verlies Ja, is. maar goed, ik heb een call gezegd op 115 zien. 115. Oké. En die put op 80. Ja, een soort single dus. Ja. Ja. Nou, dit is een specifiek geval. Ik denk dat er misschien met een pauze daarop in kan worden. Ja, dat hangt ook heel erg van de volatility af. Precies, dat hangt van vele factoren af. Misschien dat de meeste dan uit, dat in ieder geval de weg kwijtraken. Maar wat ik wel even tot slot kan zeggen, Roeland, dat als je dus een doorwerk hebt van de 105, dan geef je iets meer ruimte. Dat je aan de bovenkant die risico kan. Dus dat is in ieder geval wat ik meegeef. Ik heb nog iets mooi gevonden voor Ja. Ichimoku. Ja. Dat is de chevron op de 5 minuten. De CVX. CVX, ja. Die staat eigenlijk op het punt om CVX. om uit te breken. Oké. Op de 5 minuten. Tot 5 minuten, oké. Ja, Ja. helder. Maar Ja. het is wel leuk in ieder geval dat jullie hier goed actief mee omgaan. Want dan zie je inderdaad, ben je dicht bij de beweging. Ja, je kunt zeggen, ja, je bent niet dicht bij de beweging, we hebben veel lager gestaan. 7 punten. Maar je zit wel, zie je hoe mooi het is dat die gapzone hier als steun fungeert. We lopen hier bij een prikkertje in de cloud. Dus dat betekent hier heb je de support. Ja. En kijk hoe mooi dat hij opveert. Inderdaad, het kan best zijn dat hij gewoon als een jack omhoog vliegt. Pas hetzelfde trucje toe. Cool. Ja? Dus ja. Heeft al je nog iets leuks gezien? Nee, misschien die VRX, die hebben we zelf gedaan. Ja. Met onszelf hebben we op de Ja. schouders opgereden. VX. Variant. 5 minuten. Een kwestie van perspectief, hè? Deze komt zo ver. Je fondsen op. Ja, dat is heel ver. Komt heel ver. Dit komt zelfs van 200 volgens mij. Wat hebben jullie daarin gedaan precies? Ja, we hebben een tijd geleden, vorige week, en we hebben gesneden om training te houden. Oh ja. We hebben $50 mee verdiend. Lopen vrijdag af. Je kunt wel met VFX. VX. VFX. Als je een checklistje bijpakt, je hebt, even kijken hoor, onder de cloud, dat is in het midden, dus moet je eigenlijk niet inzetten. Je hebt een verkoop. Niet geld. Nee. Het is wel zo, als je dus kracht naar beneden hebt, dat wil je zien in een dalende trend. Nieuwe lows. Dat betekent dat de low, dat kun je nu al noteren, dus de 33,40. Als je daar heen prikt, dan kun je dus een slinger naar beneden krijgen.
tot hoe ver weet je natuurlijk niet, maar in ieder geval weet je dat de kracht naar beneden is. Ja, misschien moet je even iets breder trekken. Dan, Ja, nou als je op de 1 dag kijkt, dan... ja. Ja. Hij komt ook net van de 26. Ja, precies. Komt van de 200, maar ja. Ja. Zo. En er zit een verhaal achter, hè? Het zit er altijd op. Dat mag ook wel. Ja, dan houden ze maar eens uit. Onze vriend Bill Ackman, ik weet niet of jullie hem kennen, dat is een van de grootste hedge fund managers. Nou, die zit er aardig in. En dit is de grootste verliesgevende positie, denk ik, waarschijnlijk ooit. Oh. Dus Wat heb je vandaag gezegd over gaps? Koersiaten, gaps. Wat zei dat? Als een gap ziet, wat moet je dan? Forse. Ja, waarin? In de Met richting. een trend mee of er tegenin? Nee. Oh. Kijk, wat je hier dus hebt, eigenlijk heb je al een hele tijd een downtrend. Dat komt van 200 af. Heb je van die gasten die ja, het is al 5% gedaald. Dus dat kan er nog vanaf. Maar je ziet dus, de cloud op dagbasis heb je eigenlijk niks te zoeken. Op dagbasis. Dan naar beneden, je hebt dus cel. En nog een gap naar beneden. Een gap naar beneden. Doorbraak van de loop. Weer een rang naar beneden. Een klein stelletje. Rang weer een gap naar beneden. En dan zie je hier inderdaad als stabilisatie plaatsvinden rond 25, 26 ongeveer. Wij hebben trouwens ook een weddenschapje gedaan rond dit niveau. Ik moet wel eerlijk zeggen. Dus met een teen in het water met vrij brede marge. De aandeel mag zelfs nog, mocht zelfs nog meer dan 10 punten dalen dat we een uitdaging kregen. Maar ik vond op dat moment wel een interessante gok. Wat is het punt dan? Als je heel grote beweging hebt, dat de opties vrij duur zijn. Dus, maar in ieder geval op dagbasis, dan heb je nog weinig te zoeken. En wat zit hier fundamenteel achter? Dat weet ik niet meer. nee, dat weet ik niet. Dat is een grote vraag. Moet je Bill Ackman vragen. Hij heeft toch wel een heel serieus probleem. Precies. Nou, hij heeft zich nu maar hij zit nu in de raad van bestuur om iets dichter te zien wat er speelt. Maar dan moet je maar eens googlen, dat is een heel verhaal. Want hij komt van een 250, zei je? 200, 250 of zo, ja. Nou, dat is, ik weet het niet, maar... Label makkelijk ook. Ja. Dat is met farmaceuten natuurlijk heel erg gevoelig, hè? Dan is dat stuk. 260. Volgens mij gaat dit gewoon chapter 11. Ja, ze hebben het jaarverslag even moeten uitstellen. Oh, dat is nog heel goed dus. Ja, Businessmodel liggen om het uitstellen. Ja, ik kijk ook bij Finvis, want ik was inderdaad ook al bezig met die fundamentele. Jij gebruikt nou die Ishimoku, ja. maar als je kijkt naar de SMA 20, 50, 200, Ja. dat is allemaal 76%. Ja, dat is allemaal naar beneden. Dat is allemaal, ja, en dat is allemaal door elkaar gaat dat. Ja, nee, maar dat klopt. Het is gewoon één rechte streep naar beneden. Die gemiddelde, dus de klassiek, zijn ook naar beneden. Maar kijken jullie daar dan niet naar? Nee, ik kijk naar de Ichimoku. Dit is een andere film, want... Voor de duidelijkheid, wij zetten hierop in dat de koers nog 30% kan zakken in 1,5 week tijd. En dan komen we nog net uit. Dus dit is gewoon een weddenschap. Dat we zeggen, nou, hij kan wel even blijven liggen. Nou, ondertussen is hij ook eigenlijk 20% gestegen. Dus we hebben nu 14 punten spelen. Die optie krijgen we op 2 cent nog niet terug, hè? Nee, dat weet ik niet. Ik wil 2 cent bid. Ik denk wel 5 cent of zo. Ja. Maar goed, dan moeten we nog 5 dagen nog even zweten. Dan hebben we het geld binnen. Dat wil niet zeggen dat de volgende maand niet...
kan hij ook weer 20 staan, maar het kan ook 50 staan. Ja, kijk, alles is een kwestie van perspectief, Ja. zoals deze meneer rechtsachter zou zeggen. We hebben deze affaire opgezet rond dit niveau inderdaad. 20, als ze echt 20 Ik staan. vind zelf technisch is ze wel stabiel nog. Nee, ik denk. Ja, dat is leuk, want dat moet. iedereen heeft een andere mening, een andere timeframe waar het in handelt, een andere visie. Want als iedereen dezelfde visie heeft, dan zou er geen handel zijn. Dus Ja. in ieder geval wel aardig om even mee te geven aan jullie. Ja. Maar goed, je vroeg of we hadden meegedaan. Maar dat is de reden Ja, waarom dat is goed. Nee, precies. Nee, wij hebben ook gezegd, dit is hoog speculatief. Ja, daarom is die volatility ook hoog. Ja. En ik heb hem gesloten op, ik heb het ingestapt op 54 cent en gesloten op 10 cent. Ik heb er 40 euro eruit gehaald. Dat betekent dat het een rondje van jou is. Ik kan nog een succesverhaal. Leon hier, die heeft zelfs 72 cent gemaakt. Op visie was het toch? Ja, het was gewoon een dag laat. Op visie. Heel goed. Volgens mij wordt daar best een feest mee. En je hebt hem op 3 cent gesloten? Of dat Nee, hij ligt nu op 2 cent. Maar ja, anders blijft hij rond het vrijdag liggen natuurlijk. Ja. Ja, ik zou hem donderdag cancelen. Dan heb je je kans gehad. Ja. Anders heb je kans dat hij een tegenpartij is. Hij betreft die, hè. Ja, je wil ze toch hebben? Wie vindt het leuk om zo naar te kijken? Nou, te kijken is altijd leuk. Nou, nu nog geld verdienen wil je. Nou ja, maar luister, laten we heel, ik wil best wel een risico lopen, maar Ja. we zitten hier niet om geld te verliezen. Nee. Dat mag duidelijk wezen. Nou goed, kijk, Floor heeft ook een fantastisch systeem, maar je moet het eerste systeem nog vinden en zien dat je altijd winst genereert. Nee. Want dat is wel wat ik heel vaak om me heen hoor. Hè, dat je dan mooie winst-verliesgrafiekjes kunt maken, maar alleen in het groen is. Ja, dat kan niet. Dat snap ik Kan wel. niet, Maar ja. je gemiddelde moet toch in de plus eindigen. Niet Ja, precies. Wat wel opviel was Ja. ook dat je, als je op maximumprijs verkoopt, dan kan je op die maximumprijs. En er zit een tamelijk grote spread in. Maar waarom er dan zo'n grote spread in zit, snap ik niet. Ja, omdat de volatility aanzienlijk hoog is en zit er daar niet zoveel te maken mee begin zijn. Ja, kijk, dat Hij werd kan snel ook. genomen op een goede Ja, prijs. kijk, wat gebeurt er soms? Dat weet je misschien even uitleggen. Oude marktmakers. Ja. Nou, nu komt Harry los. Een puntje van de stoel zitten, dames en heren. Oude marktmakers. Leunboekjes. Leunboekjes. Wie weet wat een leunboekje is? Ja, Even uitleggen. Oh, wat is een leunboekje? ik denk dat het hetzelfde is als een boekje. Nee, die is fout. Waarbij je afgelopen kunt leunen. Nou, je markenmakers, ja. Ja. Harry, wat is een leunboekje? Leun voldoende. Nee, stel de markt